Joen en vannacht bewolking uit een trogrijn of lichterrein. En de temperaturen die liggen samen bij de 6 of de zo'n graden heen. Wat wil ik maar al die bewolking. De wind komt uit het zuidwesten waaien en die is matig rond vrij krachtig. De vrij krachtig wie nog in het waardgebied, let er wat aannemend. Morgen ik een dag met bewolking en daar beginnen we maar. Misschien nog wel wat lichter rein. Maar dan komt tijdelijk de zinnen er. Ik even terug, ik denk vooral in de midden. En in de midden blijft het overal droog. En weer hege temperaturen, zo'n 10 of 11 graden. Op de eiland zo'n 9 of 10 graden. Nou, dat maakt het net volle verschil. En de wind die zal matig wezen, zo'n vrij krachtig. Komt meestal uit het westelijke richting waaien. Dan zet ik terug naar de joentijd en de nacht, dan ligt het te droog te blijven, maar nog wel een protte bewolking. Op snij komt de zinnen er overal bij. En op een nij toch een noffelijke temperatuur om er bij het 10 of de 11 graden heen. En die zinnen, nou, die is er aardig bij. In het oostelijke pad van de provincie wat meer bewolking, maar het lijkt een keurige dag te worden, een maartjetsdag. En de wind die komt snel uit west-noordwest denk ik toch wel. En die zullen matig wezen, krijgt 304. Fruitzin, nou een mandje, een tiesje en een waantje maar droeg waar. Op mandje bewolking, temperaturen 10 of 11 graden. En dit 10 of 11 graden heb ik steen voor de tiesje en de waantje. Maar dan is de zinnen erbij en dan viel het al je noffelijk aan. De wind gaat wat meer om naar het noorden, noordoosten. We moeten mandje maar weer even in het waarsje.